Ik begon in 2008 bij de Ster Academy. Dat was een programma van de Tros. En dan kreeg je eigenlijk gewoon een opleiding om artiest te worden. En dus je ging leren om interviews te geven, om een liedje op te nemen, clips op te nemen. Ja, en ik kwam toen in de finale terecht. Ik won dat niet, helaas. Dat heeft Judith toen gedaan. Maar ja, dat was wel mijn stap om... stap voor stap is het eigenlijk gegaan en het gaat nu steeds beter. Ja, dat zie je ook in elke talentenjacht. Het zegt niks of je al wordt je laatste. Het maakt allemaal niet uit. En dat zie je nu ook. Judith won toen. En ja, volgens mij zingt Judith niet eens meer. En dat is natuurlijk heel zonde. Als je iets wint en je laat het dan vallen. En dan zie je de tweede en de derde, die gaan weer verder. En ja, zo gebeurt er heel veel in de muziekwereld. Ja, ik heb heel veel hoogtepunten gehad, maar er komt nog een duet eraan. En ik heb namelijk met Lange Frans gezongen tijdens mijn concert. En toen kwam ik bij hem thuis. Hij zegt, ik zeg, welk liedje zullen we samen doen? Hij zei, wordt het niet tijd om een liedje samen te gaan maken? Dus waarschijnlijk gaan we een duet samen opnemen. Dus dat lijkt me ook superleuk. Lange Frans is natuurlijk een groot artiest in Nederland en iedereen kent hem. En hij heeft natuurlijk nu een paar liedjes met John West opgenomen. En je merkt gewoon dat het heel erg aanslaat bij het jongere publiek. En nu wil hij dat bij mij. Dus ja, ik vind het wel een eer. De eerste keer dat we elkaar spraken, toen zei ik van, goh, wie is nou jouw grote voorbeeld? Toen zei je zonder blikken en blozen, dat is Bouke. Hoe sta je er eigenlijk mee? Ja, ik persoonlijk vind het heel zonde dat hij nu Elvis zingt. Ik ben heel erg fan van hem geweest toen hij Nederlandstalige albums had. En dat vond ik super mooi. Maar ja, ik vind persoonlijk, er is maar één Elvis. En daar luister ik dan het liefst naar. Gewoon naar Elvis zelf. En Bouke vind ik een geweldige zanger. Maar ik vind hem heel goed in zijn Nederlandstalige dingen. Ik ben altijd heel benieuwd van wanneer hij weer een Nederlandstalige single gaat uitbrengen. Toen had hij natuurlijk Alles Wat Ik Doe, dat soort liedjes. Ja, ik was daar fan van. En ja, als ik een duet met Bouke mag opnemen, natuurlijk altijd.